ontoefening? Goeie vraag, al 4 weken. Al een maand volgens mij. Hè? Ja. Een dikke maand denk ik wel. En vrij intensief. 2 keer in de week, 4 uur. Dus ja, we zijn lekker bezig. Maar we gaan het nog wel op een rit, denk ik. Tenminste, het begint te komen. Ja, ik zeg mooi en niet alleen flink de adem happen. Ja, ja we met in modderdoeken en over hegjes, hoe zei dat, springen. En nou ja, het is wel even wennen, want het is voor de eerste locatie. Dus alles erin skeef en briek en nou ja, afstappen en opstappen. Dus het is even ziekje. Maar het maakt het wel spannend. Wat vind je van de locatie? Ja, prachtig. Ja, er kunnen hier ontzettend veel mensen zitten. Gigantisch groot. En we weten al een beetje hoe het decor gaat worden. Dus wat er hier allemaal veranderd gaat worden. Dat wordt met je poot in de modder straks hoor. Maar had je het al gezien? Ik ben hier 1 keertje langs geweest, ja. En nu ken ik het script en nu weet ik wat ze gaan doen met het decor en belichting en alles. Dus nu krijg ik ook echt de kriebels in mijn buik erbij. Ja. En Siep, voor jou is dit wel wat bekende terrein, neem ik aan. Ja, ik kom ze staren gewoon alle weken. Hè? Dus, nee, ik ben hier vlakbij geboren, dus dat is wel een bekend terrein. Maar het wordt wel heel anders dan wat we nou zeggen. Want het decor, wat er al in mij gebeurt en ja, dit gedeelte gebeurt ook iets heel oors mij. Dus het is wel mooi. Het is ja, steeds nog meer een unieke locatie dan dat ik altijd al dacht dat het weer.